wappie wappie, dongo dongo, kasha kasha, bingi. Wappie wappie, dongo dongo, kasha, bingi. Wappie wappie, dongo dongo, kasha kasha, wissi wappie dongo kasha. Als meneer Klak zo achteloos de deur van zijn winkel achter zich toetrekt, beseft hij niet welke gekke toestanden er zich elke avond in zijn winkeltje afspelen. Maar wij wel. Kijken jullie mee? Wizzy geniet van een heerlijk bad. Oh, Wizzy, waar is dat? Hé, papé, Wizzy, plonski, plonski. Maar nu wil Woppie erin. Woppie, wissie, plonski, plonski. Wissie? Zo te horen wil geen van beiden toegeven. Woppie? Maar Wissie zat er eerst in, dus Woppie zal geduld moeten hebben. Zou er geen manier zijn om Wissie sneller uit het bad te krijgen? Ik denk dat Woppie een plannetje heeft. Als Wizzy hoort dat Woppie in nood is, zal ze hem vast komen helpen. Maar dan moet ze wel eerst uit bad. Woppie! Woppie! En terwijl Wizzy Woppie te hulp schiet, duikt Woppie in dat heerlijke bad vol schuim. Om die streek zal Wizzy niet kunnen lachen, denk ik. En zo'n muizenmeisje kan heel boos worden. Wasta! Woppie, raska, splotski, splotski. Woppie. Wissie, splonski, splonski. Dat wordt een fikse ruzie. Splonski, splonski. Woppie. Wissie. Woppie trekt er zich lekker niks van aan. Wissie mag zakkeren zoveel ze wil. Daar heb je nog een kandidaat voor het bad. Inderdaad, Kasia. Bezet. Wasta! Wasta! Woppie zit in bad, zoals je kan zien. Woppie, niet splonski, splonski. Kasia, splonski, splonski. Kasia, niet splonski, splonski. Woppie, splonski, splonski. Woppie! Kasia. En hij zal er nog een tijdje blijven zitten, ook zo te zien. Zou er geen manier zijn om Woppie sneller uit dat bad te krijgen? Kasia weet iets. Als Woppie hoort dat er lekkere hapjes te krijgen zijn, kasha nyam nyam, zoet nyam nyam nyam, Woppie nyam nyam, wil hij die ook vast hebben? Maar dan moet hij wel eerst uit bad. Woppie niet vast. Daar trapt Woppie niet in. Hey, Woppie, op zand, hè? Kasha was niet snel genoeg. Kasha. Woppie, splonski, splonski. Woppie, kasha, splonski, splonski. Wat gaat het nu worden, jongens? Woppie, splonski, splonski. Woppie, kasha, splonski, splonski. Geen bad, maar een gevecht, zo te zien. Wat is dat? Ja, terwijl jullie zo ruzie stonden te maken, is Dongo snel in dat bad gesprongen natuurlijk.
en hij is niet van plan om er snel weer uit te springen. Gaan jullie maar iets anders doen. De afwas, bijvoorbeeld.